Dames en heren, de Wieke Hofzangers. En dit is Rapsy. Rapsy, dat kan bij ons kloppen, maar kwalitatief stond weer aan de top. Hij shukt nog eens op, die Limburgse vlooi. Let maar Hier in het stamlokaal van de Wieke Hofzangers is het donderdagavond iedere week weer prijs. Dan repeteren de Wieke Hofzangers en vandaag is een hele bijzondere dag, want er is een plaatopname met de rapgroep Rapsy. Ze zijn op dit moment bezig, ik mogen ze sturen, maar we mogen niet te veel geluid maken, want dan komt het allemaal in de opname te zitten. Ik ben net heel erg streng toegesproken door de heren, dus we moeten even een klein beetje stil zijn. Wie van Hoes, Maarten Voes, varen weg, Rekiro. Hij zit anker en ik vaar weg. Trek hier rond, want Rob dat is Pees, nu de frontman van Rapsy, heel aandachtig aan het luisteren. Wie zijn hier bij de Wieke Hofzangers gekomen? Ja, we waren op zoek naar een koor en de wedstrijd dat gaat hier in Limburg. Danny, onze gitarist, was met carnaval op stap en die raakte aan de kal met hem. En die zong in dat koor en vertelde hem van die plannen. En hij zei, ja, kom maar bij ons. We repeteren daar iedere week en kom maar op bezoek en van noemen dat op. Dus ja, zodoende. Wat vond je van het liedje toen je het voor de eerste keer hoorde? Nou, als ik het voor de eerste keer had gehoord, ik vond het helemaal niet leuk. Ja, de eerste keer. Maar hoe dikster dat ik het nu hoor, hoe schoener dat het is geworden. Ja. Je kan binnenkort ook vooraan staan bij Rapsy dan. Je kan alle platen kopen. Gaan vooraan. Gaan vooraan. Ik ben de eerste wat vooraan komt te staan. Ja, anders dan wat we zelf normaal in ons eigen repertoire hebben. Maar ja, wel mooi, leuk. We hebben gelukkig eigenlijk een vrij gemêleerde groep van jong tot oud. De jongste is er 19 nu en de oudste is er 62. Dus, en alles wat er tussenin zit. Dus, en we hebben op dit moment 18 actieve zangers, dus van mag geen klagen. Ik ga nog heel even naar de dirigent van de Wieke Hofzangers. Het is ook heel gezellig, hè? Er werd een putje bier gedronken. Maar ja, er moet ook gewerkt worden. Er is een opname bezig. Wie hoort je de groep scherp? Dit is inderdaad de kunst om een groep zoals die Wieke Hofzangers goed leuk te laten zingen, maar ook plezier te laten hebben op zijn tijd. Ja. En wie doet je dat? Ja, de gulden middenweg zoeken. Hè. En het geheim, dat vertel ik natuurlijk niet. Dat kan af en toe ook wel eens tot de orde roepen, hè, volgens mij. Ja, nee, natuurlijk. Want als het dan de groep ligt, dan wordt het heel gezellig. Je zit niet in mijn slechte staan, hè. Je moet serieus aan het werk. Ja.